idee is dat mensen, er is een hele nieuwe generatie van filmmakers. Alles wordt heel toegankelijk worden. Mensen hebben ook een telefoontje waar ze filmpjes maar kennen maatje. En ja, dat kerst eigenlijk alleen nog thuis in huis en achter een computertje beschen. En ja, zij dachten, het is misschien juist voor die nieuwe generatie erg leuk om dat met een grote groep te delen in de bioscoopzaal. これがニットのトータルルック。 Ben je net bang dat mensen zoiets hebben van ja, YouTube-filmpjes kijk eigenlijk wel tussen. En op zoek daarvan naar een bioscoop te gaan? Ja, dat zou kennen inderdaad. En ja, als ze dat lauwe doggen, dan moeten ze dat vooral tussenbloeien dan natuurlijk. Maar het leuke is dat je hier in de bioscoop kerst het delen met het publiek. Het is altijd leuk als dat soort filmpjes hebt, dat ze samen om kerstluidje en nog even de roelkerst hebben. Soms heeft het filmhuis toch nog stiekem af en toe een beetje een stoffig imago bij de jongere doelgroep. En ja, wij vinden dat dat helemaal net zo is natuurlijk. En we draaien hartstikke leuke films. En Upload Cinema is daar weer een nieuwe hippe toevoeging aan, denk ik. En ik hoop dat we daarmee gewoon nieuwe generatie, nieuw publiek kunnen trekken.